In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op paard met rederietster Femke Kok. Ze neemt dus mee naar het Nijbeets van haar jeugd. We gaan bij een bijzondere ijsbaandel. En toen zeg ik 12 van die hele mooie bekers. Nou, toen zei ik, nee, ik wil je meedoen. En wie haar biedt in het Polderhoofdkanaal. Linder, dit is het beste. Ik ben onderwijs naar Nijbeets voor een treffen met de eerste Nederlandse vrouw die het wereldkampioen geworden is op de 400 meter. Femke Kok. Via oorsprutsen bij haar thuis. En als Femke thuis is, dan is ze vaak in de square te vinden. Hey Femke. Hoi. Goeie. Hoi. Wist ons keer meidje? Ja, even de fiets poetsen. Ja, dus, Volgens mij stier we je net op samen een plak. Want ik zie hier, ja, misschien voor die standaard dingen, maar voor mij al heel mooi ding. Mooi spandoek, wel fjouwe fietsen, grote skielers. ja. Waar ben we? Nou, we winnen in het hok. En eigenlijk is het een beetje de opslagplak van mijn heid. Maar ja, er staan nog al je sportdingen van mij eigenlijk. En een spandoek van Nijbeets. Dus ja, genoeg dingen ben je nog in de score voor mij. Ja, ze van die marathons, wereldkampioen. Nou, dit weer volgens mij het eer dat het corona-eer weer. En dat ik alle wedstrijden drie en dat er weinig support weer. En toen hingen ze dit ophangen in het dorp. En dat is wel heel lief. Ja. En wat is dit bijvoorbeeld? Want Ja, dit is een schaatsplank. Daar kun je dan mijn sokjes op en dan kun je een soort van schaatsen. Ja, dus dat die dan wel als in de simmer als extra training. Dus dit is misschien wel een beetje het plak waar het begonnen is, Ja, of net? klopt. Ja. En ook best zo acht van hier, dus is er net mee zondag. Maar Nee. ik had er stiekem wel een beetje een hekel aan. Want ik kijk naar het feestje. Nee, precies. Ja. Maar ik geef je het echt, man. Nou, denk je voor. Ja? Jullie kant op. Mooi. Going, my boat's leaving today. We rennen er naar Beets naar het oude sloeske midden in het dorp. Ik lees het net uit, want het is Ja, glad, het is een maar... beetje glad. Zal ik deze vastkleden, meintje? Ja, dat is best. Teamwork. Volgens mij moet het wat zoeterig waar, Femke. Ik zet even de pluder bij je op. Ja, super. Wie meid uw viskaartkleer, smiet uw angels in en gaan we om naar het Nijbeets van Femke haar jeugd. En hoe wist je als liefst Femke? Hoe steunde of reder je de liefste Femke hier aan? Nou, ik ben altijd in actie eigenlijk. En ik vond het echt superleuk om altijd gewoon boeten te bjatchen. En ik ben eigenlijk altijd in de natuur. Ik zit Ja, eigenlijk nooit echt binnen. En ik kon ook net zo goed stilzitten. Nee. Dus ik ben altijd eigenlijk met boeten bezig. Zie je dat ook wat in de familie? Ja, een beetje wel. Ja. Nou, mijn ouders hebben een boot. Dus vroeger week elke week een week op de boot. En dan wist ik altijd in de natuur. Dus daar ben ik echt mee opgegroeid. En ben die nou dus ook rederieders? Ja, eigenlijk wel. Ja, mijn heid had vroeger marathon in en mijn mem had ik de Elfstedentocht erin. Oh, echt? Dus Daar is de leer van de rederieder bij die wel ontzettend. ja, het is er een beetje met de paplepel ingetten, zeg maar. En zei liefste Femke hier nou winter daar hier ik de al rederieder. Ja, als het cool wordt, hè, dan wie weer wat te vinden. Ja, prachtig. Ja, maar dat we dan gewoon een bjatje op die is. Dat we dan net echt, dat ik heel erg bezig ben met mijn techniek en zo. Maar ja, ik vond het altijd heel leuk. Je bent de eerste Nederlandse vrouw die het WK afstanden van 400 meter won had. Dat is wel uniek, hè? Ja, voor een land als Nederland eigenlijk wel. Ik ben heel erg blij dat dat mij is lukt. Dat win je in Heerenveen. Ja, in Tialf. Dat is het werk altijd trainen vanaf jongs af aan al kom. En dat ik het kon vieren met mijn familie, wat er weer en mijn vriendinnen, dat is echt super uniek eigenlijk. Ja. En ik gewoon dat je dan het ijs opkomt en je merkt gewoon als je het ijs opkomt dat iedereen aan het juichen is. Dat is zo, ja, daar krijg ik gewoon kippenvel van. En zoveel positieve energie als dan om is roepen en dat dan het hele Nederlandse publiek zeg maar achter die staat. Dat is wel, ja, dat is echt super mooi. Dat was ook wel heel erg. Ja. Echt een heel bijzonder moment. Ja, echt. Echt een droom die uitkwam. Ja. Ja. Ja, is beet. beet. Tik hem maar om. Ja, tik hem maar mee. Ja, Oeh, een mooie. ik heb hem. Dat is er een. Yes. Oeh. Slingen weer naar Ja, daar. daar is er. De redder. Dit is een belang voor ons, Femke. Die kist eigenlijk vooral herkennen onder een heel, zoals dat oranje eegje. Oh ja, Dus als toen nog een keer met de feestje bent en als weet beet, ik wat het is. dan wist je ook wat dat is. Ja, hij is wel skatten. Mooi, hè? Ja. Ze willen heel groot. Nou, dat gaat er. Lekker zwemmen. Doei. Never been alone. Wie hel je de angels in en rennen naar je plak onder de rond van het dorp. Waar Femke vaak kan en nog hield hij traint.
hier leidt ook de oude ijsbaan, waar Femke goeie ontdenkingen had. Nou Femke, midden in de weilanden. Ja, Waar ben we? nou hier achter het dikje, we hebben Krek op Ron, daar heb ik vroeger heel erg veel getraind. Daar heb ik heel wat hutran en sprongtrainingjes gedaan. Dus daar liggen nog heel wat zweetdruppels en zo natuurlijk. En hier ben we bij de ijsbaan van Ebeets. Dus, En doe het reedrieden op natuur is dat begon hier, de passie van het reedrieden? ja, nou dat begon wel op Natuuris, zeker. En ik heb ook wel een paar keer op deze baan in Ebeets gereden toen de Natuuris Ja. lei. Maar ja, Natuuris is natuurlijk heel bijzonder. En ik ben heel erg blij dat ik daar bij ben opgegroeid. En dat ik op die manier het schaatsen heb ontdekt eigenlijk. Ja. Nou, wat over natuur is, hè? Misschien kist deze foto nog wel. Op mijn naam. Dat ken ik wel. Waar is dit? Ja, dit is volgens mij bij de Veenhoop. Ja, ik op Natuuris en dat ben ik samen met mijn paken. Dus Machtig. zou ik ook altijd met de hele familie het ijs op en mooie tochtjes mijntje. Ja, Zo ja. leuk. Ja, maar die, ja, het ding Ja, ik heb houtjes. nog easy gliders. Ja, easy gliders. Ja, Ja, met mijn leers toen machtig. zo aan. Ja, En ja. dan die easy gliders. Maar de hand is een lapperij, hè? Die Ja, net, ik ben wel heel net dit stoer, doen. Ja, dat ik dat prachtig. wel cool, hè? Lekker als paken. Ja. Ja. En ja, als de natuur is weer, ik weer net meer van het ijs uit te slepen. Nee, hè? Ik vond dat echt het leukste wat er weer. Gewoon de hele dag. En dan even zo dan even een lekkere warme chocomel. Ja, dat en gaat dan, dan weer, hè? En Ja. dan weer terug. Ja. Maar ik Ja, hoorde wel de prachtig. hele dag wel voor mijntje op dat Mooi gezicht. Is toch als Lietse Femke die hier over het ijs gleed op de easy gliders al dreamen? Ja, een beetje wel. Als ik dan op het natuurijs stond, dan vond ik dat zo mooi. En dan kan ik natuurlijk het schaatsen helemaal volgen op tv. En toen dacht ik wel altijd van, nou, ik zou letterlijk wel op de tv willen schaatsen, is maar. En zou goed willen worden als degene die toen zo goed wien. Dus die droom weer er zeker. Ja. En had dan een voorbeeld van vroeger uit? Dan zei je van, nou, Nou ja. die, Ja, dat is wel grappig. Dat wie dan altijd iedereen wist. Die won natuurlijk alles en die was super goed. En ja, daar heb ik de laatste jaren denk ik nog maar in de ploeg zitten. Dus dat is wel heel erg Dat is wel mooi. heel leuk, ja. Dat is echt Ja. heel uniek. Ja. Dat Ja. ik nooit dacht dat ik samen met haar zou gaan trainen toen ik zou liet zien. Nee. Want ja, Nee. toen ik zou liet zien, toen riet zij al de sterren van de zie je hemel. zij al in de top. Ja, Ja. precies. Ja, prachtig net. En wist dit ook nog? Volgens mij is dit wel een mooi verhaal. Maar iets met een Gruttebeker en een Lietsebeker, of net? Ja, dat is wie hier toevallig op deze ijsbaan. Dat is wel een leuk verhaal. Want toen op diezelfde dag wie er ik een Fries kampioenschap korte baan. Nou, dat is natuurlijk best wel een bijzonder toernooi. Maar Daar mochten ze toch mij doen. ja, daar mocht ik aan meedoen. Maar ik hier de dag ervoor, hier ik hier op de ijsbaan, hier mijn rondjes wat rijden. En toen zeg ik 12 van die hele mooie bekers. Nou, toen zei ik, nee, ik wil je meedoen, want je bent volle mooiere bekers. Ja. Toen ging ik nog helemaal van, oh, een medaille en een beker, dat Ja, ik dat heel precies. leuk vond. Dus ik denk, nou, deze met Grutte dan, die bij het Fries kampioenschap. Dus ik wil hier graag rijden. Nou, dus ik ried hier en toen won ik. Maar ja, toen kreeg ik een Lietse beker, want ik Dus ben nog ik vond- veel te jong, want die weer voor de oudere Oh, categorie. die weer van de andere groep. Ja, machtig. Dus ja, dus toen Geweldig. ben ik een beetje teleurgesteld. Just het in de blik, hè? Dat Lietse Ja. Pariske zijn bezig. Oh, Prachtig. dat is het. Ja, Maar mooi die om te wel zien. leuk. Ja. When you were young, you were the king of cauliflowers. We rennen waarom naar uw visplak bij het sloeske om verder te visje. En verder te praten over het reederijleven van Femke. Wat vind je van dat leven? Want het is nou natuurlijk strieden. Het is echt Ja, het werkje. dat wel. En toen had waarschijnlijk wel een grote stress om het heel presteren. Ja. Mhm. En altijd misschien wel pienen om steeds weer sterker en Ja. sneller te worden. Ja, soms heb je natuurlijk wel heel veel stress, want soms gaat het net zoals worst. En heel veel mensen die verwachten je altijd maar dat het gewoon goed zou gaan. En dat is wel even iets winst of net. Dus dat brengt soms wel stress mee, zeg maar. Maar op zich heb ik het nou aardig goed onder controle de laatste jaren. Dus dat is mooi. Maar er zijn zeker wel momenten geweest dat ik het echt wel heel moeilijk daarmee hier. Ja, hè? Wat dan? Kun je daar een voorbeeld van? Nou, bijvoorbeeld het eerste keer dat ik bij Reggeborg kwam in een professioneel team. Toen ging eigenlijk alles boven verwachting goed. Toen won ik 4 World Cups en toen ging het super goed. En dat jaar erop weer natuurlijk de Olympische Spelen. En toen verwachtte eigenlijk heel Nederland van mij dat ik wel even op die 400 meter het zou dwaan. Maar ja, zo makkelijk is dat natuurlijk net. Ik had toen wat mindere simmerhoorn en het kan wel je net zoals ik voel. En ja, dat voel ik wel moeilijk, dat mensen volle verwachtingen van mij heen. Dus Ja. daar moest ik wel echt even mee leren omgaan. Maar dat heb ik wel heel veel van geleerd. En ja, dat gaat eigenlijk nu wel heel goed. Ja, ja, dat is wel mooi. Volgens mij heb ik beat. Ja, daar zit een bij. Haal je maar omheen. Oké. Ja, Wow. Linder, dit is het Oh, beste. Zo.
Een grotere. Ja, die is een slagje Wat is groter, hè? dit? Is net een mooi visje. Ja, het lijkt wel weer op dezelfde als krijg. Hetzelfde soort. Ja, wel weer dezelfde, met het Dezelfde oranje soort. eegje. Ja, wat is dit? Mooi visje. Ja, dit is wel een mooie. Hij mag gauw weer zwemmen. Ja, dit doen we lekker zwemmen. Nou, het zit erop van Joet. Mooi visje, Ja, mooie we dag. hebben een mooie dag, jongens. Dat dacht ik, ja. Ja. Praat een beetje hoor. Geef het over naar hoe staan. Helemaal goed. Na je weken in Biet, Femke Wiersma. Zie neemt dus mooi naar haar dakken. Goeie.